Het is een mens tussen de mensen. Louis Verhaag. Deze week viert hij zijn 35-jarig priestersjubileum. Al 20 jaar is hij de pastoor van Kessel. Een portret van Louis Verhaag. Een leven lang in dienst van God en de mensen. Louis Verhaag groeit op in Zevenum. Op jonge leeftijd weet hij al wat hij wil worden. Ik was, ik denk, een jaar of 5, 6. En ik had een oom, die was ook priester. Was een broer van mijn moeder. Wij noemen die dan Heeroom. Zoals de kinderen van mijn broers en zussen noemen wij ook altijd Heeroom. En toen vroeg ik een keer aan hem, zou je geen klein koffertje kunnen vinden waar allemaal spullen in zitten om een mis te kunnen doen. Vroeger had je dat speelgoed, hè? Zoals je tinnen soldaatjes had om oorlog te voeren, kon je ook zo'n koffertje krijgen waar een kelkje in zit en kaarsjes. En ja, dat is goed, zei hij, dat wil ik wel doen. En toen kreeg ik dat van hem een keer. Dus ik kreeg dat ze een idee, hè? Ik wilde graag priester worden. Want hij was ook priester en ik wilde dat ook graag doen. En mijn vader en moeder hebben dat nooit geprobeerd, dat ik dat wilde. Het kwam helemaal uit mijn eigen. En ik ging dikwijls naar films kijken, als er een missionaris kwam, over de Afrika. Ik denk, oh, wat is dat mooi, en midden in die boes daar, en dan zo'n witte toga en dan tussen die zwarte in. Ik kreeg er steeds meer zin in. Dus was ik 12 jaar, en toen zat ik op de lagere school, natuurlijk, de laatste klas. En ik weet nog dat de onderwijzer, die vroeg mij toen, of die vroeg eigenlijk aan de kinderen van de school, wie van jullie wil er eigenlijk priester worden straks? Ja, dat hoef je op de vandaag niet meer te vragen, want dan krijg je 0. Maar wij waren toen met 8 jongens van de klas die priester willen worden. Waarvan er dus 6 priester geworden zijn, uiteindelijk. De jonge Louis Verhaag wil priester worden en gaat dan ook op 12-jarige leeftijd naar het seminarie in Weert. Hij wordt lid van de missiecongregatie. De leden worden uitgestuurd naar missielanden, iets wat Verhaag wel ziet zitten. De studie, de boeken, eten, drinken, slapen, de hele middag. 125 gulden voor een heel jaar. En ik weet nog dat mijn vader zei van, denk dan ben ik dat je hard leert, hè, want dat is veel geld. En dan kom je tegenwoordig kom je daar niet zo ver mee. Maar dat was toen 125 gulden, weet ik nog goed. Maar goed, toen ben ik na de 4e klas ben ik daar weggegaan. Ik heb het seminar niet helemaal afgemaakt, want ik wilde graag broeder worden. Dus dan ben je ook lid van een congregatie, maar dat is, en daar ben je dus niet gewijd, daar ben je dus geen priester. Want ik wilde graag mijn handen laten wapperen. Ik denk, als ik naar Afrika ga en ik kan niks doen, als alleen maar wijwater maken, denk ik, ja, dan kom ik niet zo ver. Dus ik denk, ik moet die mensen ook materieel wat bijbrengen, dat ze hun kost kunnen gaan verdienen. Nou, toen ben ik naar de missievakschool gegaan. Die lag in Baarle-Nassau. Dat is zo'n grensgeval daar, beneden Tilburg-Breda. Daar heb ik 9 jaar heb ik daar de opleiding gedaan. Ja, eerste opleiding en naderhand weer jongere broeders opgeleid. Ik denk, maar ja, als ik dat blijf doen, dan kom ik nooit weg. Dus ik vroeg aan de provinciaal, wanneer mag ik nou eens een keer naar Afrika toe? En toen zei hij, zo gauw als jij alle verantwoordelijkheid die je nu hebt, als je daar een plaatsvervanger voor kunt vinden, mag jij naar Afrika toe. Verhaag draagt zijn taken over. In 1965 wordt hij uitgezonden naar Afrika, naar Kameroen. Dan vragen de mensen waarom
bijna naar de Cameroen gegaan. Er zijn zoveel andere landen. En dat kwam eigenlijk omdat tijdens mijn opleiding had ik heel veel medebroeders gehad die ook naar de Cameroen benoemd waren. Dus ik kende heel veel paters. Ik kende ook heel veel broeders daar. En ik dacht, ja, dat lijkt mij een mooi land. En het is een land waar ze dus Frans en Engels spreken. En Frans, dat ligt mij wel een beetje. Dus ik denk, ja, ik ga naar het Frans gebied. En toen ben ik daar naartoe gegaan. In 1965 heb ik de eerste 12 jaar... heb ik niks gedaan als gebouwd. Huizen bouwen en kerken bouwen en ziekenhuizen, noem maar op. De ene bouw naar de andere. En op een gegeven moment, dat ik herinner mij nog, was 75, 76. En toen komt de bisschop, die komt bij mij en dan zei hij, ja, ik zie in jou toch meer een priester als een broeder. Zou je niet als priester door willen gaan hier? Ik zeg, ja, dat zou best willen. Ik zeg, maar ja, dan moet ik weer terug naar Europa toe. En dan moet ik mijn studies afmaken. Ja, hij zei, is goed, dan doen we dat. In Zwitserland en België studeert Verhaag om vervolgens 4 jaar later, in 1981, tot priester te worden gewijd. Hij gaat weer terug naar Cameroen om te werken als priester in de grote parochie van Messemana. Als je niks te bieden hebt, dan moet je niet naar Afrika gaan. Je moet die mensen wat kunnen brengen. En daarom heb ik dat toen gedaan. Ja, ik vond het wel jammer om weg te gaan. En ik was weer zo blij dat ik weer terug mocht gaan. En dus in 81, toen ik priester geweest ben, toen ben ik naar de hand, ja, nog een paar maanden hier gebleven. Toen ben ik weer teruggegaan naar Afrika. Ik ben in mijn eigen dorp priester geweest, in Zevenum, waar ik ook geboren ben. Dan heeft mijn bisschop, die mij in Afrika dus altijd begeleid heeft. Die is toen uit Afrika naar Zevenum gekomen, heeft mij daar priester gewijd. Met een stamvolle kerk en heel veel priesters erbij. En toen ben ik enkele maanden later weer teruggegaan. En toen ben ik dus naar een missiepost gegaan, midden in de Doerwoud. Een hele grote missiepost die je kunt vergelijken met, ja, ongeveer de grootte van de provincie Limburg. En toen wij daar aankwamen, de mensen wisten dat wij kwamen. Ja, stond het hele dorp was leeggelopen natuurlijk. Heel groot feest, eindelijk weer een pater voor ons, die hier komt werken. Ja, zo is dat. En daar heb ik 9 jaar gewerkt, daar in die missiepost. Weet je wat, mensen in Afrika, tenminste in die landen waar ik gewerkt heb in Cameroen, zijn heel dierbare mensen. Dierbaar, gastvrij, openlijk, hartelijk, eenvoudig. Je bent altijd welkom bij hun. Dat is een heel verschil met hier, hè. Maar het heeft ook heel veel te maken natuurlijk met het klimaat, hè. Het is altijd warm. Cameroen ligt net een graad boven de evenaar. Dus je hebt de zon altijd recht boven je staan. Het is altijd warm. Mensen leven buiten. Wij leven allemaal binnen. Als je hier op straat kijkt, dan zie je geen kip, niks. Maar de mensen zijn allemaal binnen, achter de deur en achter het raam. Daar leven de mensen buiten. Dus je ontvangt en je ontmoet elkaar de hele dag. Je hoeft over de straat, je ontmoet hoor, de hele tijd mensen. Dag pastoor, dag pater Louis. Ik heette daar pater Louis. En pastoor, dat woord, dat kennen ze niet. Ik was Père Louis, zeggen ze in het Frans. Père Louis. Als ik nu daar naartoe ga, of ze praten over Père Louis, dan weten ze precies. Oh ja, dat is die en die. Dus dat kan niet missen. Gezien zijn opleiding wordt voor haar gevraagd om er een klooster en een ziekenhuis te bouwen. Dat doet hij. Wanneer de gebouwen er staan,
gaat Verhaag op tournee door de regio. Als jij mensen iets geeft, geven de mensen jou ook wat. En dat is in Afrika veel sterker nog als hier. Hè. Zo gauw een Afrikaan merkt dat jij van hem houdt en dat je net zo denkt zoals hij ook denkt, krijg je alles van hem terug. Veel meer nog als dat wij kunnen geven. Dus ik zeg ook altijd in Afrika, ik heb daar niet alleen maar veel gebracht, ik heb ook heel veel ontvangen daar. Nou, daar heb ik dus 9 jaar gewerkt. Totdat de bisschop kwam en die kwam mij vragen of ik zin had om procureur te worden. Procureur, dat is dan de man die de financiën van het bisdom beheerst. Ja, en daar had ik dus weinig zin in. Ik zeg, ik ben zo lekker bezig hier en lekker tussen die mensen zitten en die mensen zijn mij zo lief en dierbaar. Dus ik had eigenlijk weinig zin om daar naartoe te gaan. En toen zei hij, ja, zei hij, en als je dit wilt, zei hij, dan schakel ik de algemene overste wel in. Nou, ik zeg, dat hoef je niet te doen. Ik zeg maar, laten we eerst eens even over nadenken. Nou ja, na veel wegen en nadenken heb ik toen maar ja gezegd. Toen heb ik daar ingepakt en toen wou ik 's morgens wegrijden. Ja, dat moet je geloven. De mensen hadden de hele weg afgebakend, die konden er niet door. Ze zeiden, je mag niet weg, je moet hier blijven. En daar stond ik met mijn goed gedrag. Dat was een teken hoe graag die mensen hadden dat je daar was bij hun. Met een portie tegenzin wordt Verhaag procureur bij het bisdom. Dat doet hij 9 jaar. Het is inmiddels 1996 en er is een nieuwe bisschop aangetreden. Het seminarie zit bomvol met jongens die priester willen worden. Nou, dat was voor ons heel duidelijk. Zeggen, nou ja, we hebben het bedje gespreid en we hebben de weg klaargemaakt. Zo'n beetje zoals Johannes de Doper. Die was ook de wegbereider voor Jezus. Ik ben een wegbereider, zei hij. Nou, dat waren wij natuurlijk ook. En toen zijn we er weggegaan en toen kwamen we hier. En toen dacht ik, ja, nou in een klooster gaan zitten. Daar had ik geen zin in. Ik denk, oh. En dan zit je daar in een klooster, krijg je zo'n kamertje. En een belletje en zo laat dit en zo laat dat. En toen kwam ik hier. En toen kwam er bij mij de toenmalige pastoor uit Kesseleik. Dat was een pater Hafmans. Die heeft zijn wortels in Helden liggen. Zijn vader vroeger was een notaris in Helden. Hafmans is heel goed bekend daar. En die kwam bij mij en zei, goh, zei hij, weet je wat je moet doen? Je moet eens kijken of je niet in Kessel pastoor kunt worden. Want die pastoor daar, die gaat weg. En ze krijgen geen nieuwe. En hij zat in Kesseleik. Hij was ook van mijn congregatie, dus waren van dezelfde congregatie. Och, zei ze, is misschien nog niet zo'n gek idee. En ondertussen had ik contact gehad met het kerkbestuur hier. En toen heb ik tegen het kerkbestuur gezegd, nou, ik zeg niet nee. Ik zeg, maar ja, de benoeming ligt aan de bisschop, niet aan mij. Nou, toen ben ik naar Roermond gegaan. En ik had een rendezvous aangevraagd bij de bisschop. En toen alles uitgelegd. God zei hij, dat is een geschenk uit de hemel, zei hij. Want wij zeiden al, hoe moet het daar? Nou, zei hij, dan ben je bij deze benoemd voor Kessel. Dat ging heel vroeg, in 2 uur tijd was alles beklonken. En zo wordt Verhaag pastoor in Kessel. Een onbekend dorp voor hem. Hij was er ook nog nooit geweest. Ik heb hier geen familie, ik had hier geen vrienden, geen kennis. Ja, ja, wat ga je dan in een dorp zoeken? Dus wij gingen hier naartoe. Ik zeg, oh, ligt dat zo vlakbij? En toen hier zei, ja, hier zal de pastoor wonen en naar de kerk. En zei, het is een mooi dorp. Ik zeg, dat zit wel goed. Nou, en toen ben ik dus in januari 1997 ben ik hier begonnen. Dus dat is al bijna 20 jaar. Dat ik hier in Kessel werk. Thank you.
mijn grote, ja, mijn grote devies, wat ik eigenlijk heb, dat is een priester die moet luisteren naar de mensen. En als je luistert naar de mensen, wat mensen graag hebben, en je kunt daarop inspelen, en je kunt daar een beetje proberen iets moois mee te maken, dan heb je een parochie die leeft. Verhaag ontpopt zich als een pastoor voor alle inwoners. Hij wordt geprezen in zijn dorp en wordt een wezenlijk onderdeel van de Kesselse gemeenschap. Maar dan zeggen ze, ja, zo'n pastoor die krijgen we nooit meer, zeggen ze. Dan weet je wel, ik ben gewoon met de mensen gewoon omgaan. En ik doe ook heel gewoon. Ik heb ook een auto, ik heb ook een aanhanger. Ik breng mijn eigen vuil naar de stortplaats daar, in Helden. En daar hoef ik niet meer mee lastig te houden, dat doe ik zelf wel. En ik kan zeggen, ik ben heel mijn leven, vanaf het begin, toen ik 6 jaar was, tot nu toe, altijd gelukkig geweest. Met verschillende instanties en stichtingen reist Verhaag in de periode van zijn priesterschap in Kessel naar het buitenland om advies te geven. Je moet niet kijken in Afrika naar het uiterlijke. Die hutten die er 50 jaar geleden stonden, die staan er nou nog. Maar ik denk dat je naar de mens moet kijken. Ik ben een paar jaar geleden daar naartoe gegaan en toen kwam ik daar aan en toen kwam de directeur van het Groot Seminar. Het Groot Seminar, dat is dus waar jongens zitten voor priesteropleiding. En toen kwam hij bij mij en toen zei hij, God, Pater Louis, zou je morgen vroeg is een zondag hier bij ons niet de hoogmis willen doen? Voorgaan in de Eucharistie. Ik zeg, dat wil ik best doen. Ik zeg, moet dat in het Frans of moet dat in het Inlands? En toen zei hij, ja, doe maar gewoon in het Frans. Nou, en toen ben ik daar zondagmorgen naartoe gegaan. En toen zag ik heel die kapel vol met jongens, allemaal een mooie witte togen aan. En toen dacht ik, we hebben toch niet voor niks gewerkt. Dus dat zaad wat we daar uitgestrooid hebben, dat Gods woord noemen we dat dan, dat is toch op een goede bodem terechtgekomen. En ik denk dat dat juist het werk is van de missionaris, de mens gelukkig maken. Die hut, laat maar hut blijven, dat geeft niks. En of die hut er over 20 jaar nog staat of invalt, die maken we weer een nieuwe hut. Maar daar gaat het niet om. Het gaat om de mens zelf, het geluk van de mens. Nou, en ik denk dat wij dat als missionaris hebben kunnen brengen, dat die mensen gelukkig werden. Die zijn gelukkig in de armoede, noem ik dat altijd, want ze hebben eigenlijk niks. Maar meestal zijn die mensen op dat gebied gelukkiger als wij, ook al hebben ze niks. Mensen lachen altijd. Mensen hebben ook niks nodig. Ja, ze eten, ze drinken, ze hebben hun eigen plantage. Moeder die gaat 's morgens naar het veld. En die komt 's avonds terug met het eten. Dat eten dat wordt klaargemaakt, dat wordt opgegeten. Maar ja, als je 's morgens opstaat, als kind zijnde, vind je in je hut niks meer. Dus die kinderen gaan allemaal nuchter naar school. Moet je hier aan een kind zeggen, er is niks, gaan we naar school toe. In die hitte. En dan moet je nog leren. En dan kom je s'avonds om 5 uur terug en dan krijg je weer eten. Dus die brengen best veel offertjes. Veel meer als wij hier. En daarom staan die mensen, die staan ook heel kort bij. Die hebben jouw hulp nodig. Die zijn blij als je daar naartoe komt en je deelt dat leven met hen. Namens de Nederlandse afdeling van de Congregatie van de Heilige Geest, van harte officiat met je jubileum. En ook de parochie wens ik van harte proficiat
met het zilveren jubileum van haar pastoor. En natuurlijk ook de hele uitgebreide familie die hier ook aanwezig is. Niet alleen gelovig, spiritueel, maar ook heel dicht bij de mensen. Betrokken bij hun lief en leed. Op een leeftijd dat anderen stoppen of allang gestopt zijn, ga jij nog door. Gelukkig met de hulp van de collega's van dit cluster en vooral ook met de hulp van heel veel kerkbetrokken parochianen die waar mogelijk jou veel uit handen nemen. Samen sta je sterk. Zo zal het moeten, hier en overal. En dan zal de kerk zeker toekomst hebben. Jezus heeft altijd gezegd, ik zal altijd bij jullie zijn. En deze kerk die ik gemaakt heb en ik gesticht heb met Pinksteren, die zal nooit verloren gaan. Dus of die toekomst hetzelfde zal zijn als vroeger, nou, dat is heel moeilijk te zeggen. Daar heb je nog geen oog op. Ik trouwens ook niet. Maar dat die kerk verloren gaat, nee. Die kerk zal altijd blijven bestaan. Als we maar jongens hebben die willen luisteren. Of meisjes die naar het klooster willen gaan. Ja. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Afgelopen dinsdag werd pastoor Verhaag koninklijk onderscheiden tot lid in de Orde van Oranje-Nassau. De Heer zij met u en mogen de almachtige God u allen zegenen, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Ik blijf hier in Kessel, pastoor, ik wil zeggen priester voor die mensen, zolang als ik kan. Maar ik ben tegelijkertijd ook kloosterling. En ons klooster staat in Gennep. Daar hebben wij ons huis. Dus de meeste mensen van ons, als ze oud worden en ze kunnen niet goed meer mee, vonden ze, je hoeft maar ziek te worden en dat je niet meer kunt. Nou, dan ga ik dus naar het klooster daar. En dan ga ik daar mijn oude dag doorbrengen. Tot het een keer afgelopen is. En we weten allemaal, we zullen allemaal een keer sterven. Dat geeft ook niet. Maar de dag die komt naderbij. Maar dat geeft niet. We blijven hier gewoon doorgaan. En ik heb gezegd, als het niet meer gaat, ja, dan zeg ik tegen de bisschop, ik hou ermee op, het gaat niet meer. En dan ga ik dus naar het klooster terug.
ik heb altijd heel veel liefde gekregen van de mensen. En ik probeer hun die liefde ook te geven. Ja, veel plezier, Lingval. Ja, dat gaat lukken.